Lekker wijf of niet? Ik zeg ideaal. Altijd goed figuur. Niet zo duur. En ze zegt niks. Ik weet niet wat de laatste tijd is tussen mij en wijven. Maar het gaat wel heel erg goed. Overal waar ik kom worden wijven gek van mij, hè. Behalve dan een helm, maar in principe overal, hè. Ik heb ook heel veel wijven nou, hè. Ik heb nou bij wijven hetzelfde gevoel als bij het kopen van een nieuwe jas. Dan zie ik erin, oh, die is mooi. Die wil ik hebben. Dan denk ik, ja, die kan ik vast ergens anders goedkoper krijgen. Soms heb ik ook een wijf dubbel, hè. Heb ik even niet goed opgelet, heb ik dezelfde. Moet ik gaan ruilen met vrienden? Of we spullen heel mooi spelletje, weet niet of je kent dat spelletje. Pim Pam Poesje. Kijk een Pim Pam Poesje, maat? Nee. Echt niet? Serieus niet? Nee? Dadelijk wel. Dan gaan we met 8 vrienden gaan we in een kring zitten, zetten we een chick in het midden, draaien we helemaal dol, die valt op iemand. Mag hem meenemen. Ik heb ook iets ontdekt aan wijven, hè. Heb ik zelf ontdekt, hè. Zelf ontdekt. Hoe lekkerder de chick, hoe minder inhoud. En hou ik van, hè, heel weinig inhoud, vind ik te gek, hè. Ja, het liefst neuk een lege emmer. Gewoon kring, kring, kring. Ik heb ook een test gemaakt, zie ik een lekker wijf, zeg ik, hey! Hoe spelde jij VMBO? Ja, maar het wel heel erg lekker. Weet jij dat als je mijn zaad doorslikt, dat je dan in een prinsesje verandert? Echt waar? Eén briezer is dan genoeg, hè? Volgens mij zijn er een paar mensen geschrokken. Dat is mooi. Dat heeft met respect te maken. Als je mij maar niet in een hokje gaat plaatsen, dat kan ik niet tegen, hè? Mensen die mij in een hokje willen plaatsen, dat kan trouwens ook niet, hè? Ben ik net iets te breed voor. En ten tweede, ik pas niet in een hokje. Waarom niet? Ik ben uniek. Let maar eens op. Kijk, nou zijn ze stil of niet dan? Jongen, dan maak ik wijven gek mee, hè? Worden ze nat van. Hier ook een paar lekkere wijven, heb ik al gezien, hè? Is te gek, hè? Helmond zet hier een paar lekkere wijven vooraan, dat vind ik goed, hè? Een soort bufferzone. Of moet ik zeggen bufferzone, hè? Dat kan ook niet. Daar zit een lekkere wijf, daar een lekkere wijf, daar 3 nog in. Hup, 4 kwartet. Hoppakee. Ziet er goed uit. Kijk je veel zuur aan en shit, of niet? Is goed, hè? De verhoogde waarde. Daar ook een lekkere met laars aan. Kom jij er vandaan? De ponyclub? Zij kan dat wel hebben, hè? Die kan wel nat worden, wijf daar. Hoppakee. Daar ook een lekkere wijf, daar een lekkere wijf, daar. Dat was misschien ooit een lekkere wijf. Even kijken. Oh, daar zit een mooie. Godverdomme, jij bent echt een lekkere guy. Helemaal in het roos. Klein varkentje of niet dan? Jij bent echt bijzonder. Weet je wat jij bent? Jij bent een beetje een collector's item guy. Serieus, ik kan zo 3 andere van jou krijgen, weet ik zeker. Ik ben ook heel gevoelig, hè. Echt waar. Kijk, veel mensen die zien mij, die denken, die is vast niet gevoelig. Ben ik wel, hè. Laatst had ik een chick over. Meisje komt toch langs, hè? Wijf komt toch langs, staat voor de deur, het is koud toen, hè? Wow, je regent, meisje bibberen zo. Jaren 15, 16, 12. Ik voel dat verschil niet. Nou, meisje staat daar. Ik denk op een gegeven moment, wat? De meisje neem ik onder mijn hoede. Heb ik gedaan, dames en heren, 5 maanden later, een behoorlijke vrouw. Mijn eigen kamertje. En een eigen inkomen. Luister, ik heb liever dat ze dat bij mij leert dan bij een of andere allochtoon. Dankjewel. Weet je wat wel is?
Dan kan ik mijn eigen echt kapot en irriteren. Mensen die jaloers zijn op mij, hè. Vooral vrienden. Komen ze mij tegen en zeggen ze, hey Leon, wanneer ga jij nou eens een keer voor een echte vrouw? Wat is dat? Een echte vrouw. Zo, ja, Leon, een echte vrouw. Dat is een vrouw die zegt niet alleen maar ja en amen, maar ook een keer nee en ga maar. Een vrouw die tegen mij nee zegt, ik dacht niet. Dat kennen ze niet. Daar zijn ze niet sterk genoeg voor. Heet niet voor niks het zwakke geslacht. Maar goed. Ik denk dat de dames hier in Helmond al iets te lang op laten wachten. Ik zou zeggen, schatjes. Komt allemaal maar eens even lekker naar voren. En raak deze goddelijke tempel der liefde maar even aan. Niet lachen, komen. Ook niet klappen, komen. Kom maar naar voren, kom. Daar zijn trapjes. Kom nou.